Naar nieuws uit de rechtbank, want gisteren is er 15 jaar cel in hoger beroep geëist tegen een man, die Shane N, die 2 jaar geleden de vriend van zijn moeder heeft doodgeschoten. Hij werd al in eerste aanleg tot 10 jaar veroordeeld, maar volgens het Openbaar Ministerie is er daadwerkelijk sprake van moord met voorbedachte raden. De man zou zijn moeder hebben gemolesteerd, of in ieder geval haar hebben overweldigd. De woorden die gebruikt worden in de rechtbank, in ieder geval de zoon had van de moeder gehoord dat ze was misbruikt door haar vriend. Hij ging toen naar het huis toe en zegt zelf dat hij nooit de intentie had om de man dood te schieten en dat het zijn wapen, dat het wapen van het slachtoffer was. Maar volgens het Openbaar Ministerie is hij bewust eerst naar zijn eigen huis gegaan om daar een wapen op te halen en heeft de man toen doodgeschoten. En daarom moet hij volgens het Openbaar Ministerie langer de cel in en is er een eis van